In deze tutorial zie je in 2 minuten hoe je een goede factuur maakt, waarom dat belangrijk is en nog wat slimme trucs. Hoi, ik ben Nikki. Dit is mijn bedrijf, Peperdork. Peperdork. Wij doen de boekhouding voor kleine ondernemers. En in ruil daarvoor krijgen we geld. Handel. En de truc om dat geld ook daadwerkelijk binnen te krijgen, een factuur. Oh nee, wacht. Een goede factuur. Hoe dan? Let op. Punt 1. Wat is nou eigenlijk een factuur? Dat is dus een officiële rekening aan de klant voor het werk dat je gedaan hebt of de producten die je geleverd hebt. Punt 2. Moet dit? Ja, dit moet. De Belastingdienst moet namelijk jouw administratie kunnen controleren. Punt. Je moet je administratie daarom trouwens ook 7 jaar bewaren. Maar het mag ook digitaal. Punt 3. Of je nu zelf een factuur ontwerpt of een schabloon kiest in Word of bijvoorbeeld Canva, zet dit in ieder geval op je factuur. De bedrijfsnaam, het te betalen bedrag, je bankrekening of betaallink, de betaaltermijn. Anders blijf je weer eeuwig op je geld wachten. Verder met het lijstje verplichte gegevens. Je BTW-identificatienummer, het BTW-tarief en het BTW-bedrag, je KVK-nummer, de factuurdatum en het factuurnummer doorlopend genummerd, de datum van de levering, de naam en het adres van jezelf en je klant, de producten of diensten die je levert en hoeveel producten of uren je in rekening brengt. 900 abonnementen. Nice! Verder is mijn tip dat je je factuur zo snel mogelijk verstuurt. Snel verstuurd is snel geld. Volgens de wet moet je de factuur versturen voor de 15e van de volgende maand nadat de dienst of het product is geleverd. Punt 4. Oké, nu heb je een goede factuur voor de Belastingdienst. Maar ik heb ook nog wat extra slimme trucs om de factuurmaster te worden. Zet allereerst je logo erop. Altijd goed voor je herkenbaarheid. Doe je mee aan de kleine ondernemersregeling? Dan zet je op de factuur dat je bent vrijgesteld van BTW. Wil je daarover meer weten? Check dan deze video. En mijn laatste tip, als je niet te lang wilt wachten op je geld, zorg er dan voor dat je een betaallink op de factuur zet. Het werkt echt veel beter. Hoe makkelijker jij het maakt, hoe sneller jij je geld krijgt. Zo, jij kan nu aan de slag met je factuur. Ik ga weer ondernemen.